De leerlingen van basisschool De Klimboom trokken vrijdagochtend door Landweert in een carnavalsoptocht. Het eerdere carnavalsfeest kon vanwege de coronapandemie niet doorgaan, maar dat werd vandaag dubbel en dwars ingehaald. Nou, principaal van De Klimboom, wat vonden jullie ervan van de optocht? Heel gezellig. Ja? Superleuk. Wat was er vooral zo leuk aan? Ja, dat alle kinderen van onze school gewoon meelopen en ook gewoon meedoen. En hoe was het langs de kant? Was het druk? Waren er veel mensen? Er waren niet heel veel, maar ook geen mensen. Niet geen. Ik hoorde al, er werd muziek gespeeld, familie zat langs de kant, opa's en oma. En wat was voor jullie het hoogtepunt? Ja, dat er keiveel mensen ergens bij elkaar kwamen en dat ze gewoon gingen klappen en zo. Maar het is wel een beetje raar om nu carnaval te vieren, toch of niet? Ja, maar wel heel gezellig. Ja, want hoe vieren jullie normaal carnaval? Ja, gewoon in de carnavaltijd, maar nu door corona doen we het in de zomer. Ja, heel gezellig. En ja, zijn er nog meer activiteiten voor jullie vandaag of niet? We hebben Klimboom Got Talent, dan gaat elke groep een optreden doen. En we gaan nog feesten buiten en binnen. En waar kijk je het meest naar uit? Ja, het Klimboom Got Talent en binnen feesten en buiten. Het is gewoon echt een topdag voor jullie. Ja.